Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Curaçao is getroffen door een blackout. In de nacht van dinsdag op woensdag, iets voor 3 uur 's nachts, viel de stroom op het hele eiland uit. Aqualectra heeft dat daarop bevestigd en laten weten dat ze hard werken aan een oplossing. Het is nog steeds niet helemaal duidelijk wat zich precies heeft afgespeeld, wat de oorzaak is van de stroomstoring, maar wel blijkt dat het lastig is om alle wijken weer opnieuw aan te sluiten. Aqualectra heeft in de loop van de ochtend laten weten met het proces bezig te zijn, maar dat het ook sprake is van stroomterugval. Dus dat een wijk aangesloten is en daarna valt het toch weer uit. Het is een lastig proces, laat Aqualectra weten. En het bedrijf focust eerst op het oplossen voor het probleem, voordat ze de pers en de samenleving op de hoogte brengen van de oorzaak hiervan. In ieder geval is Curaçao lange tijd zonder stroom gebleven en wordt er hard gewerkt door Aqualectra om iedereen weer aan de stroom te krijgen. Alle scholen en overheidsdiensten dicht. Dat werd vanochtend iets na 7 uur bekendgemaakt door de minister van Onderwijs. Alle scholen dicht vanwege de blackout. Daarop werd ook door de minister van Bestuur, Planning en Publieke Dienstverlening, Kimberly Yulantai, laten weten dat alle publieke diensten 's ochtends ook gesloten zullen zijn als de stroom weer terug is. Om 1 uur dan gaan alle overheidsdiensten weer open. En het ministerie van Justitie maakte bekend dat de nooddiensten, zoals het korps de politie Curaçao en de brandweer, gewoon aan de slag zijn gegaan. Die hebben ook een garantie van de continuïteit van hun dienstverlening, doordat ze noodgeneratoren hebben. Burgerpersoneel wordt in de middag weer verwacht, maar dat heeft allemaal te maken met het feit of de stroom weer op tijd terug is. En het Curaçao Medical Center heeft laten weten dat het blijft draaien op noodgeneratoren. Alle essentiële zorg, inclusief afspraken bij de polykliniek, gaan normaal door. Het is lastig voor heel Curaçao en we proberen er het beste van te maken. Brand bij gebouw Flow. Dat gebeurde toen de stroom weer terugkwam in Salinha. En er in het gebouw van Flow in Salinha, niet bij Flow zelf, maar in het gebouw daarnaast, brand ontstond. De brandweer is daar naartoe gegaan en had wat moeite om het te blussen omdat er sprake van een hekwerk was. Het was lastig om daar binnen te komen, maar uiteindelijk lijkt het erop dat de brand is geblust. En het is ironisch dat het juist te maken heeft met het terugkeren van de stroom. Misschien dat de stroom iets heviger was dan normaal, maar in ieder geval lijkt het erop dat een ontsteking in de stroom ervoor gezorgd heeft dat daar brand is ontstaan. Bezoek USS Jason Durham afgelast. Zoals bekend heeft tijdens de persconferentie van 25 augustus de Curaçaose minister-president Pisas aangekondigd dat het Amerikaanse marineschip USS Jason Durham naar verwachting op donderdag 28 augustus de haven van Willemstad zou aandoen. Maar dat is dinsdag 26 augustus, gisteren dus, gecanceld. Dat is bekendgemaakt door de Amerikaanse consulaat. Tot op heden is er ook nog geen nieuw verzoek ontvangen voor een ander marineschip dat de haven van Curaçao zal aandoen. De regering van Curaçao blijft in nauw contact met het Amerikaanse consulaat en zal de samenleving informeren zodra er nieuwe ontwikkelingen zijn. Heel veel op te lossen in onderwijs, dat zei de minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport, Sitré van Heijdorn, gisteren in het parlement. Hij gaf aan dat er duidelijkheid is wat de problemen allemaal zijn. De naakte waarheid ligt op tafel, maar het geeft ook aan dat er heel veel te doen is. Hij wees er trouwens ook op dat er een groot verschil bestaat tussen zijn rol als minister van Onderwijs, het ministerie en de schoolbesturen, maar allemaal gezamenlijk moeten ze samenwerken om te zorgen dat het onderwijs verbeterd wordt. En hij wilde geen politiek bedrijven en schuld wijzen aan wie wat verkeerd gedaan heeft in het verleden, maar juist zorgen dat duidelijk is wat de problemen allemaal zijn en er dan gezamenlijk aan gaan werken. Van Heijdorn benadrukte, door de waarheid te tonen kan hij samen met het parlement werken aan het verhogen van de kwaliteit van het onderwijs.
Verschillende statenleden tegen haarregels. Bij het begin van het nieuwe schooljaar kwamen ook brieven naar ouders waarin werd gewezen op het feit dat kinderen zich moeten voldoen aan bepaalde haarregels. In dit geval gold het voor het VPCO, het protestant-christelijk onderwijs, waarbij waarbij jongens tot een bepaalde leeftijd hun haar niet langer dan 3 centimeter mogen dragen. En volgens parlementariërs is dat niet meer van deze tijd. Ze noemden het enigszins discriminerend, aangezien er in deze moderne tijd veel zaken die vroeger verboden waren, tegenwoordig als normaal worden beschouwd. Onder meer parlementslid Rui Sandro Seintje gaf aan dat er in het verleden wel vaker zaken die waren die niet mochten, maar die later goedgekeurd zijn. Ook Gilbert Doran van de MFK benadrukte dat we in een moderne tijd leven en er geen ruimte meer is voor dit soort regels. Als voorbeeld trouwens van zaken die vroeger verboden waren en nu weer mogen, gold dat agenten geen oorbellen mochten dragen, dat hun haar kort geschoren moest zijn en dat tatoeages verboden waren. Maar met de tijd zijn die voorschriften bij de politie in ieder geval verdwenen. En het is ook een goed idee, al dus sommige parlementariërs, om dat ook voor scholen te laten gelden. Het parlement vraagt vragenuur aan over spanningen. En dat heeft te maken met de spanning tussen Amerika en Venezuela. Parlementsleden Quincy Kirigori en Rudmilda Laumani Cecilia, de een van de PAR, de ander van de PNP, hebben afzonderlijk een verzoek ingediend voor een vragenuur met de minister-president. Ze willen weten of er meer zit achter de acties, maar ook vooral welke risico's de acties van Amerika voor de Curaçaose bevolking heeft. Daarover willen ze graag op korte termijn met de minister-president praten. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van het eerste deel van Extra Journaal. 7 nieuwsberichten, even een break en dadelijk gaan we verder. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen met een verzoek van de politie van Curaçao. Die vragen om tips over een schietpartij. Op woensdag 5 maart vond er op de Hamelbergweg, ter hoogte van het CMC, een schietpartij plaats. Hierbij raakte een man gewond door afgevuurde schoten. Ook kwamen verschillende van die schoten in zijn auto terecht. Het slachtoffer heeft aangifte gedaan van poging tot doodslag, CQ moord bij de politie. En verschillende getuigen hebben verklaringen afgelegd die het verhaal van de man bevestigen. Uit het onderzoek blijkt dat de aanleiding voor het incident een conflict is dat eerder tijdens de marcha die Despedida was ontstaan. De politie doet uitgebreid onderzoek en roept iedereen op die informatie heeft contact op te nemen met de politie. Dat kan via 911 917. Wie anoniem wil blijven kan bellen naar 108 of gewoon met het recherchebureau 724 6200. Club 17, officieel opgericht, dat gebeurde gisteren in het Curaçao Marriott Beach Resort, heeft de stichting Club 17 Curaçao officieel haar start bekrachtigd. Veel bedrijven en instellingen op het eiland hebben een stappenstrategie tot 2035 ondertekend en aangegeven dat ze zich daaraan willen houden. De gebeurtenis werd live uitgezonden op televisie door TV Direct. Club 17 is een lokaal initiatief dat duurzame ontwikkeling op Curaçao wil bevorderen door samenwerking tussen lokale belanghebbenden te stimuleren.
Drijvende kracht achter Club 17 is Lara Melkert, die zich al jaren inzet voor duurzaamheid. Dan gaan we naar DMO, die hebben een operational manager benoemd. De Downtown Management Organization heeft aangekondigd dat Rachel Laclay per 1 september de functie van Operations Manager zal bekleden. En ze heeft verschillende functies, maar het belangrijkste is om het visieplan World of Punda te ontwikkelen. En dan moet het district Punda nieuw leven in worden geblazen, moet worden getransformeerd tot een levendige en gastvrije plek voor bewoners, ondernemers en bezoekers. En op die manier moet het een cultureel en commercieel hart van Willemstad worden, zoals het vroeger was. En daar moet hard aan gewerkt worden door alle betrokkenen. En de centrale rol ligt dus in de handen van Rachel Laclay. Dan gaan we naar Bonaire toe, want er is een oproep gedaan om te stoppen met het vangen van ezels op Bonaire. Al Catalfumo, hij is voorzitter van de Bonaire Donkey Protection League, en Elvin Obersi hebben zich fel uitgesproken tegen het huidige beleid rond de ezelpopulatie op Bonaire. Volgens hen komt het vangen en opsluiten van gezonde ezels neer op niets minder dan eliminatie. En dit zal de levensvatbare populatie van deze bijzondere dieren vernietigen. Dat schrijft Bonaire.nu vandaag. En de 2 beschermers van de ezels roepen op om de ezels te respecteren en een andere wijze in te voeren van omgaan met deze beesten die belangrijk zijn voor Bonaire en respect verdienen op Bonaire. Ten slotte gaan we nog naar internationaal nieuws, want Venezuela heeft gisteren bekendgemaakt dat het met drones en marineschepen zal patrouilleren in zijn territoriale wateren. Dit op het moment dat de Verenigde Staten een militaire operatie in het zuidelijk Caribisch gebied hebben aangekondigd in het kader van de strijd tegen drugshandel. Het land had al eerder aangegeven dat ze 15.000 veiligheidstroepen naar de grens met Colombia zouden sturen. Nu laten ze weten dat ze ook speciaal zullen gaan kijken wat de Amerikaanse marineschepen doen. En daarbij wordt gebruik gemaakt van drones met verschillende missies. Marinepatrouilles zullen worden ingevoerd om op die manier te bekijken wat Amerika doet. Tegelijkertijd heeft Venezuela bij de Verenigde Naties geëist dat er onmiddellijk een einde komt aan de Amerikaanse militaire inzet in het Caribisch gebied. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Beste, tot ziens. Dag.